Dat weer vandaag, daar hadden we het al over. Wie daar zeker ook naar had uitgekeken na de zomer zijn de tientallen speelpleinen en jeugdkampen in Vlaanderen. Want zij konden wat zon gebruiken toch na al die regen. Maar dan is het eens een dag wat droger, halen ze toch weer die waterslang boven. Het terrein van het speelplein van Puur Sint-Amand staat helemaal onder water. Voor één keer deze zomer niet door de regen, maar omdat de kinderen het willen. De zon schijnt, eindelijk. We zijn hier het water aan het spelen. Ik ben ook op het springkasteel geweest. En ik let hier ook een vak op. Het is al heel slecht weer geweest. En dan kan je eindelijk terug met water spelen. En ja, dat is gewoon leuk. Elke dag ontvangen ze hier zo'n 130 kinderen tussen de 6 en de 12. Die komen vooral om buiten te spelen. En dat ging door de bakregen vaak niet. Deze zomer was leuk of stom? Leuk! Ja, heel de zomer? Ja! Nee, omdat het soms regende en ik vind dat er in de zomer zon moet schijnen. En dat was dit jaar niet. Ja, op zich, kinderen zijn geen suikerklontjes, dus ze mogen van ons wel buiten spelen. Maar waterspelletjes gelijk dit, dat is wel al even geleden ondertussen. Dus ja. En je merkt dat ze daar nood aan hebben? Ik denk dat de beelden voor zich zullen spreken. Ik denk van wel, ja. Absoluut. De monitoren hebben genoeg bruine zeep en water om ook de komende dagen van het goede weer te genieten. En niemand hier aan twijfelt dat de kinderen dat ook zullen doen.